Ik had last van bronchitis als jochje van 5, 6. En toen zei de dokter, je moet een blaasinstrument spelen. En toen kreeg ik van Paken een mondharmonica. En toen ik 6 was, kreeg ik een fluit. En dat was deze, de Piccolina. En nou heb ik veel op gespeeld en het heeft echt geholpen. Je kunt je hele hart en je ziel erin leggen, want het is een verlengstuk van je adem. Het woord fluit komt van het Griekse flautus, wat adem betekent. Dus de fluit, het is gewoon een verlengstuk van je adem. En hoe primitiever de fluit, vind ik het mooiste. Daar hoor je de lucht er nog bij. Een moderne blokfluit, daar hoor je geen adem meer. Maar zoals een panfluit bijvoorbeeld, dat suizende geluid. En ja, je kunt je er helemaal uit. Ik kan uren zitten spelen met de ogen dicht. En als ik in de natuur zit ook, ik heb wel in het Sauerland in de heuvels gezeten. En dan komen de dieren op je af als je er zit te fluiten, hoor. Wat is dit voor fluit? Dit is een stenen fluit uit Guatemala. Uit een opgraving. Hoe oud is hij? Deze is van 500 voor Christus. Dus hoor je de adem. En dan daarbij te bedenken dat iemand 2500 jaar geleden ditzelfde geluid gehoord heeft. Wat jullie nu horen. En een vriend van mij die heeft hem bij een opgraving in Guatemala in zijn broekzak gestopt. Maar goed dat hij niet gepakt is bij de grens, want dan zat hij nou nog. Want het is dus echt een Guatemalese kunstschat. En daar ben ik de gelukkige bezitter van. Zie je mooi op het flatsymbool zit? Ja. Ja. Goeie. Wat ben je aan man? Nou, ik sta even te zien. Aha. Dit is Radio Friesland zeker? Ja. Nou, televisie dan. Maar... Of televisie Friesland? Ja. Ja, ze ben hier wat schilderen, hè? Nou, ik denk even loeren. Juist. Of ze het wel goed door. Een beetje, ja. We zijn gepensioneerd, hè? En als je wel eens even om je heen, hè? We hadden winter achter de rij en een mooie waak om te we doen en we zien wat in de tuin en het spel wat deed en zo wat, hè? Dan moet ik wel wat naai zien. Dus je komt er voorzichtig bij wat moeten. Nou ja, we ontwaken weer wat, hè? Ja. We ontwaken weer wat uit de winterslaap. Ja. Heb je dan weer een hobby? Jawel. Zie je hier een 20 van? 20. Maar waarom heb je ze nou niet mee dan? Nou, ik woon eens bij wat oors. Oké. En dit is mijn eerste. En die is nou in hier 6, zomaar denk ik al. Dus die woon je net kwijt? Nee, die woon ik net missen. Deze blijft bij me. Hij praat ik, zie hè? Ja? Ja, zie maar. Dan piepert er een beetje. Dat vindt hij mooi. Piepie, Jo, hebben we om? Nou, ik praat altijd wel met hem, ja. Hij kan een hele hoop vertellen, hè, hoe hem en Is dat zo? ja, zeker. Ja. En luister je er dan naar of net? Nou, dat was wat die jaren, hoor. Ja? Nou, de keuringen en ja, heel interessant. En heb je dan hobby's? Ja, beduren. Borduren. Een hoop beduren. Maar even zien leren was het maken, hersten. Nou ja. Nou, dat lijst even, die Dat nou, zeker het even op. Dat kind er wel even op, net? Ja, natuurlijk. Wel, daarom. Zo. Die heb ik maken. Het scootje. Zo. Dus informatie in wel. Wij vermaakt ons wel. Wij hebben geen tijd van vakantie. En wij hebben geen tijd voor, joh.
Ik ben vergeten er ook mooie hobby's. Je hele leven is een vakantie. Nou, zo. Vooral nu ik gepensioneerd ben.